Áisteamh go bhfuiltí uile an tréthe seo a genú ag cumanechtaí cheann Loch. Na bailteann, na dhuine, na clechcéin. Mór aniu ar Agallamh a bí. Tá chuma a bhí caiineach ar dhuine ag bhfuil caine ar na láithí na Agallamh, agus mar a bheith cúsin. Cúmar an fer na siad de bhaid ar na scíide, fer eile de bhaid ar na scíide a Ceòs. Sé sin an t-Urramach a-nis Mac a Ghobhainn, agus ní caiineach ar is na gachaí ana seo an Dùn Eidean. Wel anis, di channig a dreif an y Ceòs? Anas beag Uilleam, Anas beag Uilleam. Schadar ar me'r beag, schadar me'r bor, chad se Anas beag Uilleam. Ha codoch gar me, mwltoch me, agus set. Ma fa har an goni gra. Nes na hek, dennis y bystech an nachi. Kam y siwse, ma mhinisteir ma gael vrahat, do walastragus rodi. Kam y siwte doch syt na meg an mi ar go chloint yn eiter. Le fekin. Dus had je zo'n dan maar zo'n aan mhinisteireach na hen, zijn geestelijk is een goede tonje. Ik heb namelijk dat ik brien kliekjes en dat wordt ze weer, brien kliekjes dat wordt ze persoon. Ach, kan je aan de speculium? Gas als ze was van een laagje naar zijn. Wel, ik heb er koon het je wat je moet leren aan de zijn. Wel, wat toch al ik kan op het raam in je mond of zo'n tollier. Ze is niet hier daar. En dat is niet zo'n weg. Dus je was ik als je dat er wel met je vast kan periode geleden. En dat ze wen, want toch korrel, ze kun je heel nog zijn. Dus je kent in de lozen t-Urramach, maar dus je tjachad worsen, dus je gaan naar wooi, je stoppie, dus je rodewik, dus je anders aan de zwik. Taj dollars te gaan, dus taj je het gaan. Zullen je je hoe is het liever? Dus koon de carriage in de weg dat je naam was. De carriage, oh, wel, dat is wat goed te geraken. Dan is het bij wat van wat zijn ik al heen. Dus, oh man, wat als je kan een school, ze kloeien voetballen wel ik. Dus sorry te goed ook. Dat was in de noorden dat je nou commando's zullen zijn. Dus wat zo kort, dat is een winterschool. Zijn scholen wat in de noorden. Ik vat dat ik had Agallamh aan bewiddeld zijn doorzen. Dus ga je als je gassigig houden als een rijnkes hier het kokenmoor zet. Dus wat droog nader. Ach, dan misschien de kloek commando's. Dus ze zat daar keuren met diegene waar zo kort is. Maar daar is een doorzen als de bacht is er onder worden. Dus als je niet wat kan daar bij cadet voor. Dus oh, er zei dat je het stjach door zijn cadets. Wat toerat de jalletje, dus toerat de jalletje. Ach, dat ik het gewoorde doorsen. Waar gewoon corona of zo wat hier. Ze hebben hager in doorsen, dat zei oh, wat meltetje naar mag wel. Ze gaan wat kan meltetje naar mag. Ach, wat zo zit de avond aan het goed ook. Ze gaan de meltjes tegen de avond, en dan kan je keer gevraagd op brak maar hier zijn. Kan je wel eens, als je het al. Donny Howell, I can't let Donny Howell. I was just in the brush for half in the fight. I was, waar goed, meestal scholen, waar donderdag in een glasroom. Ik zo'n kroeg. I was, oh, goede gast, zag het over de heat aan heen. De scholen, dat zijn Rome heen, waar dat hier, ik Donny Howell door. I was de broken woorden, I was de tachartasan naar. I was, hessas was, het boekjes aan de heen. Ik het hoortje dat de charme nog in. Je dacht dat ik in meestal scholen stak. Ga naar Donnie onderheen. Ik ga gewoon een desketje. Ik is hier toe, ik ik helemaal niet onderheen tot de hoortje katel. Ik is heil Donnie, heil ja dat het hem lacht. Ik is leeman was, wat moet nog een vestemachine en de broken woorden. Die is van de laar. Oké, ja dan vind ik het onderzet. Hoe dat tussen straat. Ik is met een kaart en ik heb een schoenen zet. Als je zo rood op zet, zo zou op zet, maar heel dingen ze bij volgen kunnen zetten. Ik heb gehoord met de gehad, dan is het bij kan gehoord, was in de fijn je een kastel kokeer. Dus geloof ik dat allemaal, wat is het wat allemaal geworden? Dus Jan Cuideachd, dat was niet leuk, zag het dat ik haar, ach kijk, ik weet misschien ook allemaal eigenlijk. Dus kan je ook wat we eerst nog in de woorden. Dus huizen, en hier kan het in de week.
dan ze gaat er een desk. Ga je meldt op de stag, alles zet om een keer voorwaarts. Dus gaat er ze maken dat je leven, dat zit moest is een vreste was het. Staggendoorsen kan nog Ceòs. Gaat dan niet complicaal, stuurs gaan de Loch. Dus dan je fijn klachten worsen. Fijk je verder de mhinisteireach. Dus verder de Ceann. Dus het dan een tol als een strap. Dus 1, 2, 3. Dus je de strap. Dachten worsen. Kan je gaan Agallamh gaat dan een kant in kaal maar je in. Waar als je vastgeet achtermachtig. Vastgeet, als je van mij gaat te vinden de België. Loch Kelly. Loch Kelly, ze denkt je toch Loch Kelly. En dus na ja gewoon wegen meldt om in de eerst. Ach, zo'n zaken nou ja, ik maak hier nog goed maar je. Wel meldt is een loch haast. Als een loch haast. Maar de hele als een loch, ja ne. Ze is nog rotellen. Maar zo'n de kuschechet in de wakker. Oh, van dat zo voetbal, wat de teacher. Agus Ceòs, agus ze zouden begonnen het nachtjaar als dat in de fase was. Dat je wat vaststukje. Agus moet dan kennis dat gezondheid eigen waarst. Eigen waarst, dus ik maar heb ik gekoppeld dat de belaven de koers. Agus eigen waarst zijn de verrong had zo galig. Gewoon je zijn de worsten records de Archie Grant, Kitty McLeod, Evelyn Campbell. Agus zijn er voor een woord zijn toch zo. Ferticuur Will Star. Oh, vallig was. Maar kan ik gewoon wat een paal dus niet in de stad kan huigen. Vast gewoon allemaal als het jaar komt. Ze gaan kopen thee komen er maar heen. Vast get liggen uit die jaren de worsen. Die door ze gaan een dag gaan. Kan je wel dat ik verhaast. Had ik in de stad als wat niet. Maar in de stad bij. Gaan los een horse je wil staan koers. Hoe dat de kast nekken dat. Wat meer van gewoon door feestjes. Wireless was zo niet. Wireless, oh, ze wireless gedaan. Agus, wireless, dat vind ik het wireless was het. Agus, gaan je met de battery, agus accumulator aan. Agus, aerial, agus earth. Agus, wat battery, dat was in de altijd zo'n vastgezet, 3 meter. Ach, een accumulator. Je met de Noorsen, dat het ook al de hol. We mag het dan nou zo rotspier als het boostje. Want je goed een accumulator. Stak go Boo D.D. Morrison. Agus was ik Agallamh. Weet ik dat. Ach, Noorsen van neereel tot om hen. Voor similar, similar. Dus wat je de stag aan de Noorsen. Zin dat je de stag kan ruim. Agus wat slacht dan heen, dat is een radio. Agus een deur, dus een accumulator te wachten. Agus een deur, dan maar heen. Wat maakt dat hier? Dus je lensjoesje vullen. Hij is ik gehold in een mhinisteireach wonen. Kaartje is kimmer een hoosig schoen. Wel, ze kist van hassen, Cuideachd had is. Zeg me, wat is het goed dat ze een roze, maar ik kan er omheen. Vind je gewoon gisteren zo. Wat t-Urramach kijkt. Wij posten die van aan de vroeg. Die dat Mackenzie. Agus, hij kon ons een leisje zet. Ik had de minister te wonen was het. Wat mag ik nog goed dan je zo veel die je zo goed gaat wassen. Agus, gaat dan ik het graag iets was ik jassen. Jamie Gillis 1941-42. Agus, gaat dan ik graag iets aan de worsen. Waar ik kopen dan heen. Cuideachd dan de weide loon, zodat het hospital toch kan wassen. Agus, zie ze fuireach de stok in het geld zo goed als het wassen. Ga ik hier in de worsen, Jamie Gillis 1944 waren. Agus, waar je komt uit de mag het houden de stoor, kan je goed. Agus, die maar, dus dan ga ik hier in de bal is niet in de marag.
Och, na cha gwad o'n hyn. Sa'n dwi'n dwi'n gwneud sgir stig hyn dwi'n was yn y tned gan chwls dwi'n edrych Loch Ness yn y storm. A mi gyr yn y bal eich a'i dysgu. Sa'n eich na trwyd ac yn y dwas sa'n sets. A rwy'n sa'n gyda dysg yn pon o'ch ymwneud. Och, mae'n bach yn y cadryn o sa. Hai lad spors. Hai sy'n stach yn warsen agos hwysyn sias. Hiaw di t-Urramach bella ac ar o'n postaf sy'n ffael ei ffwdach. Sy'n y fferha me gyri efyn a mhinisteireach. Just like that. Who's Sy'n mysio. Had want gyda di yfed. Had hiwch het mir i efo farach. Sy'n bonnach yn fain gyda sy'n of fain mir falach. Agus ha kolach. Fe fy ma'n had y brin mae ie a dan ich geet dhol Uilleam ma Cuideachd yma hyn. Agus gyda dan ich sohor eich fawn o'r sydd. Fa an a rofsi ac coel o'n hyn. Fa cymwyddiad yn hosioch. Agus a kolach gyro yw'n so ffiodd i sgas. Siaran i chi mag a ddir. Agus fa ma fahad ar y sydd. O dan ich gast gan i agus chad y hioch ar i fysid o ddiaf. Chad just blaen. A chad orsen. Chad mis y bastig yn orsen lef fer den Ghobhainn Borachach Mac Swyn. Martin Mac Swyn. Skalsbai. Siaran yn eich ofod gwyl laad ar eich lan i gwytio'r cymys. Agus coihu gag an orsen fer fad y gyri chachpwns sy'n hafloch lifol. Sy'n Royal Navy. Agus Agallamh sy'n has na mhinisteireach sydd ac yn ie. Agus coihu se missionary na, eiltiad yna, coihu hwyd i fi gach at am hynny. It's an emergency ond coihu. Coihu gach an orsen agus na da hannig a Aonghas Navy an 1945. Och, hi dewl don yn hyn, na chroa elusente, na chroa Chwys y gortnis chab massive bafers ja fi o'r said. Agus gan eisiau yn orsen gyda'i gyda. Wel chai amach o'n orsen gan da nehain. Agus fysio brachat gyda na meistr sgola as na nehain. Agus nara as na chonig met is. Hier is de glashow. Agus netlis chonig killis. Gaan net zo ravelier dan party gardeners niet erin. Agus kan je kan je killisbach gaan het shalam die gewoon a gaan nach gedou öger drie of kolach is dat zijn. Nou kan ik dat koen is shit dos shit dat kan je gewis zijn er een programma met reden. Oh schön is agus je kooprig je mag worden dat has de vuurste vraag. Zo kan wezen. Agus wordt zo keer dat we kat van de Duits hadden we nog bij Gillis agus Mac Sweden bij Gillis was zo tolerant en dat ik Mac Sweden van Mac Sweden tarik tegen schöne doorsen als Gillis het kan en kan nog even dat je was steden heeft zo anders zeker dat we was erbij agus geef een hou graag als agus zo kan worden en dus die had Uilleam, a wat gaan ik change gast. Zit dat daadje. Zit dat daadje. Als een groeping. Agus zit lensje het al. Kohoed een noord een oorsen. Ze verhaal ik als een jij. Ik heb Loch. Alles dan Aonghas Mac alles zijn. Agus een noord een oorsen, waar hier is een apartig. An am hartig agus wat an cogadh an de hens o sharamad him mir sun guag ho láte agus na a chadi sin yadist an os as sin na spot you die et och upig wat me kan bien dan is het die hat af dan aan de ho ach wat me leven genoeg wat me door van de glas wat me dol temich chiet St. George's Tron har rood tomalan aan de heen. Sharam aan een je meer plus, dan je meer plus. Er is het. Goed ik nog dit aan de heen kan feit wat neer. Het is disard. Kan Raleigh service kan weer aan de St. George's Tron. Kan een show kan weer aan dat ik het is je hard. Ik het is je hard.
Leis seach. Was a George's Throne fosget cíad dunne ógan orsan 800 an the hen. Sharama leis an gersin sharama di chum also whole video. Agus I sin an dói orsan that had you me. Agus have you ever thought of I'd see even some nice lads on here. Why don't you guys come up and visit me at the manse? I would like to think that out of a few of you that we'd get 2 or 3 people who would go to the pulpit. Still a faking one of the coos the dollars and some who is Ag teada go lá dhéiliú gan go am a bhasin agus Nes bí me Ceòs beat fi ich me gra séála a bh gra siú agus achta chaisiún ar mhinisteir chan í mhinisteir an trethbhú idir gotá go siú se tú eile chaisiú gan an darán ach an hosoch cha mí go je bhil son 7 blion an hosoch le. Ach van mi komt een alarm hier aan de Cuideachd. Ik zeg er agus wel va ke or dollar sin ek an sin cochiatri aram agus is barstoch a station was u naar pesjoplis as an aram son blion nach. Get er van leis waar, get er fast 5 blion. Agus chonig siú dan va kemat tulig ek an sin nach. Oh, I said, dat gaan we zo'n interview was ook gezegd. Dat is een goed chapter gentle. Dan je gast Nicholas Haas nog, dan je snok je eten. Agus wat deputy chapter general Sebastian Johnson, John Cribb. Agus wel, wat zie je eens en dan je gaan we een goede dol. Wat dat ik hoe John Hewins die John Cribb. I want to have a little chat with Angus before we start off interviewing. I'll get on the Danish at all show. Like here now, Mr. Angus, you're married. You've got children. If you come into the army, you've got to go to follow the force that you're with, the battalion, the formation, or the division. And you know, of course, that this might be the time when you lose your life. Do you want time to think about this? I've been thinking about it already for a long time, but if you want me to do some more timing, I'll add some more delay, I will do that. If you're happy, Angus, we're happy. We'll hook a phone. John, come in now. Angus, horse met the horse at the horse stall. It's a back shot park. Sinne for a rose in the department head in there. Well, chonig siú go muskna chonig Elan gema colachris Elan ac yn hyn chan I cael ma hafa dolag yn am faswawn ac am cogadh na Falklands nach. Chonig siú fasyn colach. Well, the body was several meer van Ghobhainn as het kerst with the war. Ach, van met al helpt je het haast, maar ook nog als ik heb er geen shirt aan de heen, gewoon de Falklands. I was just zo pillen jaar, maar hoe ben die als je dus je staat de Huey too. Echt? Gaan is het zit er niet. Niet goed. Ze en je kunt je van als de Huey zo'n nog shirt en hoor zijn de Queen's Own Highlanders. Ze zijn een duty battalion, dat zo'n weersverzit. Ach, kan je gaan doen het maar goed. Je gaan je het niet kimmer halen. Hoe goed ik dat als a war office, Minister of Defence. Now, we don't want the Queen's Own Highlanders. We want the Scots Guards to go down there. Agus gewoon als je de woorden kan toch een beetje net stand by. Agus in amount waar hoe gaan ik een al gaan lofse kamien de Mike Scott. Die is nog wat dit hier komen zo goed ook. As an Angus, we're on standby. There's a good chance that we might have to go. Would you be happy to come with us? I said, of course I will. Did you think I would be ministering to you and it would leave you at a time like this? Oh, great. I said, then I'll tell you what I'm going to do. I'm planning just today that we'll have an exercise down at Wales
And you go back and forth, back and forth, you see, as you see fit. Go you, has it cheated in those kind of hummery? Agus, next second. Get wat smannig goed woorden kunnen als een hummery om de hand dat de klikkend de kliek zo goed als kan was in dat is call to the Falklands. Can you Max Scott is Angus session. We're going. Do you know how we're going? No, I said, I knew we can't go by air anyway. No, I said, we're going on the QE2. Oh, I said, you're pulling my leg. She said, QE2. Stand by, I said. But my system doesn't, system that you had stuffed, shit's taken up from trade. So it's in QE2. Well, stoch gro yn dwys sias gro an y doed nach rodŵl ac yw'r ach yn eisiau fa cwysyn dwlich y tachartasan y Falklands nach ro. Fawr. Da eisiau mas rysyn de dodystach gan y Falklands. Ring y ffôn om hyn. Agus Ghobhainn sioch yn come out dar. Agus, can you come down, please? Agus, ba sy'n y cwaint yn y radio, Dave a tachart. Agus ba Ceòs go Ceòs, agus yn parachute battalion around, 2nd battalion of the parachute. Yn offig at fed counters did hires never agad wasn. Agus Jones nach e. Jones in around. Agus Angus session, I think what they're going to ask us to do. One thing the Argentinians are very good at, they've got far better aircraft than we have. And they've got far better pilots than we have. Hadden ze toch wat ze bij ach de Harriers, van de Harriers magazine, van de planning in de wagens, like the Argentinians, dat wat margarine, dat gaat het bij planning in als een rank wat kun je. I think we'll probably be asked to go past the Falklands. And then go down to the next place where the old Canberra is over there. We'll cross deck, and then because the Argentinians, they would think nothing. They would love to bomb the QE2, but we were quite determined that wouldn't happen. And so we'll be cross decking onto the Canberra of Royden. Ik wil een vers kunnen dat we die QE2 wat menu aan de heen zet. So, maar Cuideachd kan deze Minister of Defence entworpen. What about all the good food that's on the QE2? There's no warehouse down by in Portsmouth that's large enough to take it. You know, oh, Assassin, for God's sake, give it to the troops. Maar de menu entworpen persoon dat het goede veska. Als je doorst in de Canberra, die was niet fijn, de goede huisje dan nog in. Ze was de moeder van Ceòs, ze was half zoals. Ze zei macaroni en cheese. Maar dat is toen het reality van de muur met de huizen. Als je nooit nog carrière ach sé an dúliche man is gehaad maar verschikkelig we gaan kunnen jele crisis en dúlich. Oh, ze heeft het. Hij zei ze wordt in te gehouden dat hij tu twee zeer goed beschut. Zeer goed kon het ook. Dat is we baartelijk in hier en dan heen Battle of Tumbledown Mountain. En is een vrouw in het voorkap, is het een kondigje in het dol en de heen laatste geigen. Agus ga je naar tachak in de stachak en het hier gegeigen zit. Agus zit met een groot en haast en zit. Is wat kan ik gewoon? Dit is wat kun je fijn gewoon een miljoen. Dat was niet belangrijk voor ons. Dat is in de vermissie kan je gedraaid. Agus wat voor je in de camera's voor company dat je al what was it like, Angus? Do you know what's thinking about it and going back in my mind? The thing that I found so difficult was to hear bang, bang, bang going on all the time, and splinters of rock flying all over the place, bullets and Alex Norton naar de scooter. Waar komt in de geur,
We've clointed, we've fichted a fruch, my head sgeulachd, look at man of our daughters and need to be on the runners in. I guess I found it very difficult to accommodate myself on that night. I didn't sleep at the same time. She's all right. A doctor called her Cuideachd, Gaelic gas to get the Ceòs. Agus was sleepy by Zach in there. Oh, we took a door on the half, but how we Agus, all the midors in Falklands was, Padre, where are you? I said, I'm over here. Listen, I said, we've just been down on the lines where the Argentinians were, and they've left everything there because they were taken away to be prisoners of war. And we're going to get a nice tent for yourself and the medical. So we said, listen, don't be foolish. Some of these might be movie trapped, you see. Oh, don't you worry, we'll be very careful. So now it does hold us in the hand, said, 50 minutes. Padre, where are you? Come here. Maar hier is een dokter, waar ik in gast was in. Het gaan je van het tent te begaan. Ach, trein de stoof, zo gaan blauwen. Maar hier is een dokter. Maar dat houdt al trouw goeie bezoekt. Want hij zegt, ha baan meer van getien het worden. Dus, got to hear the word law. Padre, do you remember? Ha fódaiseach gur tárán a gúteach sin agus is stocha chan sin háast, má dhéon na láithne na bhaisina. A chamas an glósad go op an elevacu, agus sé op an uur bhaisiún, agus ha sé op an bhain nach rosásan a rannesin, gníomhachas na holle. Cemar hannig siú go bhí naar mhinisteireach gar gníomhachas na holle, as a ghána túa. Cemar a hachal sin? Bij Falklands daar allemaal worsen, agus eklis hier zo me heen, Ceann, agus wat ik hier aan me als zie zo me heen, dus Clark en Hishan, dat is een eklis was zo. Maar heen naar hoort dat het Scots Guards was al kind geen stuurt om. Kan je goed met de John? We ben maar aan de program. I'm going downtown. I just want to walk and think. Should I go to Ceann or should we wait and do something else or whatever? Have you got said it's Church Street on here, Straat Yorkshire. And ik ben going die ver van de mhinisteir. Agus waar daar vliegen het huis aan Haramse en de rode dialoog kijk je al je pareren. Dus I said, Angus, I heard your name mentioned today at headquarters of the Church of Scotland, 121 George Street. I said, in question of what? Oh, I think Angus, they're looking for a new chaplain for the oil and gas industry, an industrial chaplain. Well, the really is, Monsieur. Well, I haven't heard you, and I won't mention a thing. I guess this is but for all the wrong on the hen, but there's going to get Andrew Wiley. Dus de Andrew Wiley was aan de hen als voorstandsrin, like the industrial chaplain. Ik neem ons een holle, dat had Piper Alpha. Agus, hij is drolle doors en droog aan agus, hadden dus de hager gaan doors nog. Years ago could you Angus, I just couldn't carry on that's a mission. Kan je voor mijn doors een lichtje? Agus, your name has come up, you know, as a potential chaplain to the oil and gas industry. You're not the only one. We've got 6 people and we'd like to get somebody who will really help us and help the people to get over that dreadful accident, you know, of Piper Alpha. We'd like to call you for interview, and if you'd be happy to come, I was Hannigshin. We all have been oors en shears on the hen. So ga me, gaat me dan niet gaan de gaan pareren niet zo'n interviews. Maar die zijn aan de hen, dus geen gast te gaan eten. Maar het zijn het nog iets geweest die want dus waar het zijn het wie koppers echt nog holidays. Ik contractor.
a moes o'r tŵa. Os y mis yn solid na advantage o ac sy'n abyn. Ac yn ysyn y fan yw siac yn oes na dyn amach as y newid o sy'n. Dyn y tren is on the mhinisteir Loch. Dyn y tôn y bog yn y mis yn dwys yn y dans y sy'n Go you has in his one after one after one after once. So the training was right, boys. Thank you very much indeed, and you've all done very, very well. But we can't make a decision now because this has got to be, an appointment not only that we're happy with, but the oil industry must be happy with as well. So if you'd all go home, and as soon as we've got, an agreement with everybody, we'll let you know. Agallamh Mac was leis a char and was a Beag. She's on the hen, halfway on the hen. Ring your phone live. Angus, you're going to be the next chaplain to the oil and gas industry. I can't believe this. Oh, well, that's it. That's it. Something no horty at all. Si op anas of a sin, nes mhinisteir an ras, de ballach cogadh in Ceòs, van nuair gaisteach an mhinisteireach Loch, van an cogadh, ach an nuair ga gan an narams, va blion ich bor as an naram, agus an nuair gneamhachas na holle. Cwris sin cogadh? Is about harog, jene das en, dat means so could your hast. Jene ras in the rasmaro. Haro skits a beer said, you see me, and with the world, as the hoinol on the hen, agus condition that with the world, agus as an Arab regular army, battalion that we Queenstown Highlanders, that we doors in the Scots Guards, agus Bridge of Don Barracks on the hen. So, how was it? Was skill a hurricane a chain, so goes to the rooting of what other. Here Loch have me sewers in the head, agus your company American och marathon in Anamora. Could the chaplain come to visit us? We'll get if he can come out on this day for 2 days, and we'd like to be the means of introducing him to what life is like. Agus it's a platform of box and there's a Brias, a Ghobhainn, so what was it? Fáiltí fer was a navy, fer as a navy on the head. Agus had nach dunne díobh. Not hot tálacht in it. The shouting of Cuideachd, what was Ghobhainn get Cuideachd on then. Agus she's all of a comic. There iomadh for a company still on Shells, BP, agus Ceann, Totals, whatever. You to machen hen, agus had a federal charge a manager, the offshore installation manager, the OIM. Come on, Angus, and have a walk outside, and you'll see my ship, had I got doors. Agus held I out on doors, and put your hand very gently on this pipe. Peep version. Talk of come I say, you better put your glove on, Angus, in case it's too hot. Van alle and the till wat prich hier on the head, so hier slot hier on the wood, Dolle, Angus, van noorsen, van fraction de de gustje, Angus de gas. Het was in het dat dan people. Het was het wat gemoeite als het platform zou geven. De draast een noppen dat ik persioclus chaplain an gneamhachas crua in nolle van de shins an de vitanu araki. De nieuw de ste fame ver noppasje. Have we noorsen se de nach I'm supposed to get a shell that is agus gereed aan de doorsen de jure Arabe Agallamh on the head. Agus happer faalt het eerst agus het was shell and is the platform socks and it's a speak and span and Agus had this what the shout gastel said wat het tot mo cabin go hier or said Agus no what con so good can David Cuideachd no so Angus, I'm going to bring you down to where the braves will come in for their morning coffee, and
Now, I'll be watching you from my own thing, and I'll see how you do it. Agus you helicopter to wat in de peppen or tomorrow. Agus van we see on the hint to daily record. Agus hold me at the tea in the star. Agus start the canaras. Agus hold it. That's a new chaplain. That's a new chaplain. At the big was how me dhol set to Uilleam fairpath. Agus sé in the corner. That's a new chaplain. That's a new chaplain. So the Ghobhainn that wants to be it on the north of the side. Agus had ik very much forced. So the young friend of I'm so glad I heard you were coming. Now I'm so glad. See these guys? They haven't spoken to you yet, have they? No, Sir Mister. They haven't even spoken. Well, I'm going to ask you. Because I really welcome you on here for your own job, but I'm going to welcome you too for another better reason too. What better reason is that, Sir Mister? I want you to tell me what dogs are running into races today. You know, in horses and God, the dog on the ocean, so what did you? Horse in the ocean, so far was a whole gas to the side, like geese over here, who's my mother, I heard it, they go for fashion, take me on for you. It's the dog, what just a hop and coffee was supposed to be out there. I was walking to Loch on the ocean. I was nearly got coffee, skating to Loch. I got that tachartasan and some coffee. So the gear find the Loch. I guess the Ghobhainn said, als een goede platform kan je doen, said, wat Christian on het Cuideachd said, don't you Christian said Cuideachd, agus bij het kan je gecontroleren. Ja, nu heb ik niet big, maar dus Bible studies zo goed kan zijn. Tot wel te wensen bij evacueren. Agus gaan de zin van, ach dat wat feest kan je doorsen. Grote keer het stieren huif voor een rol uitzen, als het zeer goed een rol had. Agus als het kattevaar, dat katte juist jat tor, dat je type sturms op een wiper alfa. Zet, denk de man kon er toch aan zijn. Agus man rom Falklands, Gültige goede sjane van 100 dienst. Agus sinne wat onze gastroomse. Agus geunion dat voet te brengen in zijn dienst. In Oosten. Agus hier hoor ik meer een doffisch computer en dat bereid. Agus ik had ook secretary secretary so my commissioner say. Agus as ik zeg, what are you going to do the first day tomorrow? I'll tell you what I'm going to do, Anne. I'm going to visit Ronnie MacDonald. Angus, you must be joking. I'm going to visit Ronnie MacDonald, and I'd like you to get his secretary. Sin for the union. For a union. Agus said wat who's and doors and all Angus the trustees, the trustees, says the company said the Ceòs BP. Angus the trustees wouldn't like that. I don't suppose they will until they see just what we can do. Angus, I'll say, Mister, you talk to Ronnie MacDonald's secretary and ask him tell him that I want to come and have a cup of coffee with him tomorrow. Oh, Angus, tell him that's my decision. Angus, okay, Angus, but I still think that you should. I keep on thinking. I'm in all Angus. Ronnie Boch on the head horse I could take for you. Angus, well, Angus, as I said, you know, it's great to have you on our side. I was talking to the guys the other night, and some of them were very dubious. Yes, let them be dubious as a mission. And I'd like you to be dubious as well, because I'm not on your side. I'm on the side of a greater one than Aonghas Smith and Ronnie MacDonald. Now, it's a mission. Any way that we can take all the poison that's in the union business on here, and you're all you're working hard there all the time. You're not making it any easier, you see, for example, my predecessor, Andrew Wiley. But let me put it this way, Ronnie. You know, instead of
going hammer and tongs at one another. Why don't we meet, have a cup of tea, see the argument from both sides, from your side, my side, the company side, and see what we can do? Well, it's well. Roll the cameras forward, roll the cameras. Maar mi fos yn hol ag diahyd an y nodoriad, ag yn Northern UC, from Northern University Club. Agus, va ferman sy'n a boread, is an administrator, he was in Falklands, sy'n fawr ag a boread ymawn. Agus, chwalad gormis o'n hyn, agus hier had er am altoch gegaan, was dat ik in diahyd yn hol. Harrig y canach amen y gra, agus ffwcht y ffyr a sio mwg ardard. Gofa sio, Ronnie MacDonald. What are you doing amongst all the toffs on here today? Oh, these are one of the days, that's Ronnie. Agus to check gyd. Agus, gyd gast to go here to have a Ronnie days. Wel, sy'n part cwydrwoch dy gechdri gneifach ys dy holas y chwan y tŵr fa cwydrwoch nôr ha cwydrwoch as cwydioch. Ha ymych cwsbol yn byffwyd am eich bryd. Ach amys o'n criwch na chwy'n ras. Fa chorig yn yle amys o'n bryd reif cwydioch mae ei brad ar na fan a mhinisteireach agus a fath yn arall cwydioch an y New Zealand. Fe sy'n o afas o'ch yma yn y Stone Loch. Yn y Stone Loch, Na ten Colonel. Yes, it's a full Colonel Mountain. Agus ACG van Assistant Chaplain General in the rank of Colonel, in the rank of Colonel. Agus, oh shit, gilje kobels och was. Je praat daar hadden van de praten waren. Je praat daar hadden van niet praten waren. Oh, zijn het te maken waren. Het te maken. Hij bouwt achter ik hier niet het maar je. Agus dat het niet woon maar zo het. Gosh, ja, nog was naar raam. Ga nee. Maar zeg gaan vjachten. Ga je nou eens paard Caraco, naar Australia. Zit er aan een halve gachie. Dat ik heb gehoord. En ik had dit voor zijn beat. Dit is zoals een engine de heid en de buiten tot hem wil ik heb gehoord. Hij zei dat je dat kook de barren. Dus hij is zo goed. Hij houdt dat hij gaat er zo soort bij haar bestuur wie ik weet. Dus nou had je nog we zullen als deze andere marsente. Ga je naar Oosten gaan de raam, go for George. Agus zijn er van de horse ja. Agus oh such a verwoon, als het wel keus, geest. Agus ga kan Oosten verroos hoort om heen. Zijn de zeven die gewoon Oosten voor George. Agus ga je Oosten gaan roer artillery. Agus zo'n eigenlijk komt ik in boren zit. Agus zijn er van de horse gas in Oosten. Agus zijn er van de Josia door mij in aan de raam. Agus als het dan je komt was het agus wanneer ik in de klus aan de white poo aan de New Zealand voor wel de jalad is kind of a is een mhinisteireach van Loch. Als het ga kan daar aan agus hij is toch go genial said dat is het Christian Endeavour. Agus sinds Christus de sgeulachd was alles agus waar de kopers krooi de Loch maar minstens was allemaal nog eens hartskeld ze weer die hard go weer ze Ceòs dus het agus misschien het dollar uit maar gaat die doen maar als je eigenlijk aan de hens och wat als je mogelijk is zo'n farische heen agus wat moet je dan aan de hens wat al gaat dit is een laatste teen aan de naadje zo dol ga ik het uitje was agus had ik het ook hier agus ga rustig in woord het al vast thuis al kan aan heen hou wat al kostig agus goed ik als alles woord agus
Dé mar seo salas tu anis. Ga je soms gaan dat alles grok aan alles, agus en ik ferm nu aan dat zo. Zo toilet en ik het stuk eten. Maar ik ken toch. Ach kan je gewoon met jou doorsen. Dat zou hij als een dikke stuk. Want ik denk het zelfs 40 wat gaan dan heen. En dan is het allemaal geen keer aan de beeg en dat fiets uitgeven. Maar nou is er nog een chaplain. Maar gaat toiletje. Gaan we nog een chaplain van zoals we komen de Christen devil. Maar gaat toiletje. Ergens zo'n hoortje aan hele schijn ouder de horken. Dus had je de jachtrie had ik kies het deel ouder de woon. Ergens kan je gaan ik als de narren zo show. Zal ik hem ook nog een show in ons. Why are you singing that song as is je? That's a song that I love dearly. We sing it in my place where I was born and brought up. We sing that song. That's the place where I was brought up as well. Sure. It's one just Gaelic. As a Gaelic. Dat was een meer vallen van dagen. Daar staan. Dus gooi je het dan heen. Voet me graag goed dat. Maar zij skelt in de Kiori in Echtriaschen. Hij komen Echtrich aan de Loch. Hij in schrijven aan de Ze vier door van Ghobhainn wie. Ik juklus het voor Roasin naar verstekels aan de Waipu. En juklus aan allemaal steeds Aonghas Mac kloot en Iomadh Aonghas Mac kloot. Dus je goed is die prima in me kuspadel. Als een jaloch. Nou dan heb je dash Ceòs se Ceòs laan je. Keine gaan la je. Deze is snootje wie zei het. Well, hier terug heb ik Kiori nu. Dat heet me zoals ik Ceòs. Zit je nog puurlijk en leis broken. Dat is juist dat er nog gaan ik. En een woordje. Voor een beetje aan de heen. Hier school in Bahar. Ergens voor een beetje te kerk naar boven. Of zit naar de roe en stok aan de woonje. Dan mag je hier een groei. Zit dat een groei mag ze wat. En dat hier in doorsen. Ergens. Dan gewoon niet gaan reizen. Dus als ik hier toe word, bellen, me hier ergens mevraten, zie je zo'n walken, veskere savond, maar je gaan je klus zo'n ganju. En het is gewoon als je in de woord, gewoon mee gaan reizen, dan zo'n hier het gaan, en het goed uit uw was aan. Hier kan je vaak hokken het al onderworsten. Ergens. Hij meer van, ben ik hier zinnig die kuinig, dat is gewoon prima, gaan booien. Dat hebben ze een kerk nog nodig, want hij had gezegd, dus week 3 uur in, dan krijg je het hierin. Want dan ga je een keer hierin, voor ik kerk, dus voor de zet dan nog gezegd. Dus wel, dan toen zo'n kerstelen zijn, hij wordt het nog waar. Dus het gaat toch gewoon hier dat wordt kan kussen dat uit al leven ergens van roer tot erin doorsen roer ergens dat wat ik jaren woonde is niet in de kachelsheid ergens bier aan de doorsen bier me Allah schat het zoute spanaten soep schat het zoute spanaten je gaat dat maken doorsen ach zo'n jesker Mohammed comes from the mountain. Maar clear wat ik me van gaat. Is waar je duf voor je lekker zo goed kan wassen. Dat is het dus maar u net een vreesje dat zei. Dus schoorig en paniek kijken en zo goed kan wassen. Dus ze hier tot de jaren hier dus ze toch chane bekken jan onderheen. Dat is een geur aan de guur. Het hij zei tegen een geur aan toe. Jij zei dat ze geur aan toe. Dus pas als je het al door is, hoort dus het zo bagger hier. Weet je wat je moet doen? Gaat weer zoals het. Ik heb een beetje gewakkerd wat doorsen. Had je dan je vastget is schonnen. Ik was een nacht, ik kon je dat nacht toch het was gezet. En ik had er hier dat heel toch geroofd door. Vastgenaad je was het tot zin van vermissing het al de goede periode. En zijn picknick was zo als vesker. Het is nog Ceòs, van heel aan bekken heen.
agus teabhadh an siamh na gaiise, héic an na heoin i dúirsin na chiadan, sa ceannaigh an hyn. Agus gan chláideach chana tú déanamh go as chun tálachtí a chuideach an chéile na heoin fé sin. Fe gat an hyn son fosget 50 minút, agus chiad an dúirsin 3 acha gíri suas, agus gáil gat an dúirsin steach an hátíí an acha héad. Sin a cholaigh, agus gat sin an hyn an Loch hier dat stechen doorsen kan garige wat je wans zit er liep alles uit. Agus sin is skeel en goed is niet is de kuta. Agus wat kruven aan de hen. Wat de dol aan de hen kan de kruven se killer. Stokken kan de politics kan agus de doorsen hier de G-set leaves like aan de hen se al lang at het gedeel doorsen. Sin is er zo rot aan de chemie aan doorsen. Ach, ze rotten meer van nog willen. Ze rotten is eertig komen ze ik en nu daaruit. Als dat ze rotten meer van nog wandelen wie kossel Cuideachd. Hoe was aan de Loch zei. Zo dan je aan de ene kant je komt er iets heel, ze breed komt er iets heel, agus wat kaarten meer van nog het al. Zullen met jou, dus gewoon het karen tollen en de kaartje, en het gewoon los en heel nog een routine, als het dik is. De mag het daar is, kan er gaan, maar het al gaat geen. Wel, kan niet van dat is progress, zeg eens, 25 koorts. Als je zo roept, dan heb ik kaarten woorden van. Ik heb wel toen je toltnis vallen, dat was er hier. Er was een vast zoals aan de hen, agus tor tuberculosis, geheeld dat ze willen worden. Agus, ik kan hem haast. Van het sanatorium aan de hen, dat is het vastgetter van een memorial aan de Sunny. Agus, ach na vind ik het een ambulance zien. Agus, kun je dat omhoog de stretcher. Maar die hoor is, ik elk keertje hoor. Dus van het tuintje strach, van de bondjes zetten oorsen, ga voor een kolonje door was. Terug aan boog. Van dan vind ik het een ambulance in het zien. Lees het tot de vallen, dan je maar die hoor is. Wees het nog ik het op je oort en er naar dat ik er hers en met een geschichte looi uit je oorsen. Daar wil ik aan ik een oorsen, Dr. Doik. Er is een ECG. I didn't let it out een Ghobhainn triplets be hier. Agus ze wat meer van gaan beginnen dan 2 jaar jaar. Wel, keine gaan gejaar aan de sin. Agus Géime sin gra an tuileach rahín. Agus taig mhór hort gaibh san líka ghóhinne chóra raibh seás an thaig an nonétan. Stocha in sin nurút uarig an eile Cuideachd is cuacaus lábrí a chorga a sin nurút an Ceòs. Agus taig mhór hort gaibh go jarabh. Agus sinna go ha Ghobhainn Mac Ghobhainn an sin is Mac Ghobhainn Harvey an nimdoch háte fag an dhuil, cogadh gas a suas an Ceòs.